E o comediante surnameio holandês Jurgen Rijman aduna um show espetacular que a audiência goza sem fim. No fim de semana, Tante S também tem o primeiro-ministro Mike Eman como invitado especial para compartilhar seu book chamado Visi, Passi and Lef na Pueblo de Aruba. Mensen, ik doe één belofte wat ik nooit doe na een show. Iedereen die een boek heeft gekocht, mag met me op de foto na de show. Het is voor het goede doel, dus koop het. En je kan die foto plakken als je hem niet de hele dag wilt zien. Dan zit een foto van me. Maar ik vind het mooi. En al die leerkrachten die me over hebben laten gaan, Ja? die krijgen een gratis boek. Ja, absoluut. Nee, maar ik ben trots dat je dit hebt gedaan en dat je dit voor de kinderen van Aruba doet. Dank je wel. Dat is een mooi gebaar. Dank. Na presença do primeiro-ministro Mike Eman, Tante S toca vários pontos que a resultado em e-book de nosso primeiro-ministro Mike Eman e está outro momento perfeito para o primeiro-ministro divertir e na mesmo momento compartilhar mensagem positivo traz de seu book escrevi para René Zuart.